Ja, en we zijn in beeld. Ja, we zijn hier op HMC College. In het kader van onze filmopdracht gaan we op zoek naar het taalcent. Het schijnt hier in de buurt te zijn. We bewegen heel graag. En we doen dat in beeld. Ja. Het schijnt hier in de buurt te zijn, maar we hebben eigenlijk geen idee wat het is. Alleen de overkant. Ja. Nou, ik hoop dat het allemaal te horen is, want volgens mij is hier heel veel achtergrond. Ja. Dus, maar de bedoeling is dus dat wij op zoek gaan naar het talencentrum, waar wij geen van allen weten waar het is. Maar we gaan kijken of dat er makkelijk te vinden is en of wij aan onze medestudenten kunnen laten zien hoe zij het zelf straks ook makkelijk kunnen vinden aan de hand van onze video. Precies. Nou, kun je maar vertellen waar het talencentrum is? Het talencentrum is aan de overkant. Dan kan je hier het terrein af, ja? Naar links oversteken en dan is het gebouw op de hoek aan de overkant. Oké, dus echt vlakbij dus. Dat is vlakbij. Nou, voorzichtig moet oversteken. Oké. Okay. Hoi. Ja. Hey Niels, jij bent net even wezen vragen. Weet je waar het is inmiddels, dat talencentrum? Want ik heb nog steeds geen idee. We schijnen hier links af te moeten. Ja, het hek uit dus hier. Dan oversteken. Ja. En dan zou het al moeten kunnen zien bijna. Oké, okay, nou dan gaan we eens kijken of we dat kunnen vinden. Je hebt het ook begrepen, ongeveer. Maurice? Nou, ja. Mooi zo. Hek uit. Links. Moest wel links. Ik had ook gehoord dat het ergens over het spoor was, hè? Ja. Ja. Maar als je hier dan links, dan komt het niet over het spoor, hè? Kijk, het spoor. Aha, hier is het spoor. En daar is de spoorweg overgegaan. Daar gaan we hier naar staan. We zijn links gegaan en we zijn nu bij het spoor. Oké, we moeten een beetje opletten hier, geloof ik, hè? Want er kan hier nog wel eens een trammetje langskomen. Volgens mij hebben we het nog niet gevonden. Ik vind het best wel ingewikkeld. Ja. Ja. Nou, we zijn nu 30 minuten onderweg. Zoals je ziet zitten we aan de rand van Amsterdam. En we hebben nog geen, hoe heet dat ding? Taalcentrum. Nog geen taalcentrum gevonden. Dus we gaan eerst weer terug. En hopelijk dat we nog op tijd zijn. Anders wordt het wel een hele lange schooldag. Dat denk ik ook. Het kan zijn dat het door de wind niet zo goed te horen is, maar zoals jullie zagen waren wij zelf al verdwaald. We waren al bijna Amsterdam uit. Zo zie je maar weer hoe je op een kort stukje al snel kan verdwalen. Maar goed, we pikken het weer op. We zijn dus een zebrapad over. Daar zie je de borden staan en natuur. Dit is dus het pad waar je naartoe moet. En dan moet je, en het zal hier in beeld gebracht worden, deze loopbrug naar boven lopen en dan naar de eerste verdieping van het talencentrum. Nou, perfect. Ja, Maurice, we zijn bij het talencentrum blijkbaar, maar als ik zo om me heen kijk, is het een beetje lege wol. Jij een idee waar we heen moeten? De eerste verdieping is verteld, maar voor de rest, okay. Ik heb mijn twijfels. Het is een leeg gebouw. Ja. Goed, ik zie dat de heren boven aan de trap gekomen zijn. Dus volgens mij zijn we op de goede reis. Want ik zie hier op zo'n bord zie ik iets met docenten en dergelijke staan. Een instructiebord. Dus dit is ongetwijfeld het talencentrum. Dat kan niet meer zeggen. Ik zie in de verte een meneer, maar ik zal maar eens gaan vragen of we hier... Kijk, de klaslokalen. Maar goed, niet te veel, want dan krijgen we misschien...
We gaan het eens vragen of we nou op de goede plek terecht. Te veel vraag maar. Oké, meneer, we zijn op taalcentrum beland eigenlijk. Dat is een kleine zoektocht. Ja. Kunt u ons vertellen wat jullie hier precies doen? Ja, hier worden eigenlijk alle theorielessen talen en rekenen verzorgd. En heel belangrijk, sinds kort zijn er landelijke examens voor rekenen en talen. En die vinden hier ook plaats. Ja, er is hier heel veel computertechnologie in deze vleugel aanwezig. Dus ja, een eilandje van talen en rekenen. Nou, hartstikke mooi. Ja. Nou, we zullen er waarschijnlijk TCT ook wel terechtkomen, jongens, om hier onze examens te doen dan. Weten we waar het is. Ja. Nou, vriendelijk bedankt meneer voor deze geweldige uitleg. Oké, dank u. Nou heren, volgens mij is onze missie geslaagd. We hebben het gevonden. En volgens mij heb ik ook wel duidelijk hoe je nu op dit talencentrum moet komen. Ja, op het lezencentrum. Nou, we begeven ons nu weer terug naar ons leslokaal. Ik denk, het zal deze winter meegevallen zijn, maar volgens mij is dit een heel glad, kan dit een heel glad vlondertje zijn in de wintertijden als het gevroren heeft. Dus mensen, let op. En jij ook achter. Ik zie Maurice alweer op weg terug. En Niels ook terug. Naar school. En die is daar. Maar dat weten we inmiddels allemaal wel.